Goedemiddag, dames en heren. Waarom zijn wij vandaag op het Damplein in Amsterdam verzameld? Dat weten we allemaal. De inwoners van Oost-Turkestan, Tibet, Zuid-Mongolië, Manchuria, Hongkong, Cantonia en Chinese mensen delen hetzelfde lot onder de onmenselijk brutaal regime van de Chinese Communistpartij. In oktober vierde CCP het 75-jarig bestaan van de Volksrepubliek China. 75 jaar waarin het regime en de breed assimilatiebeleid heeft uitgevoerd. Op dit moment pleegt het CCP en de genocide in Oost-Turkestan. 19 familieleden van mij zijn daar het slachtoffer van. Meer dan 3 miljoen Oeigoeren in de concentratiekamp. De taal, cultuur, geschiedenis en de religie van de Oeigoeren worden vernietigd. De kinderen worden gescheiden van hun ouders en ze verliezen hun eigen taal, cultuur en de religie en worden gedwongen om Chinees te worden. Oeigoerse vrouwen worden niet alleen gedwongen met hun Chinezen te trouwen, maar ze worden ook verkracht, gesteriliseerd en moeten abortus ondergaan enzovoort. Oeigoeren worden niet alleen tot slavernij gedwongen in de fabrieken in Oost-Turkestan, maar ze worden ook duizenden kilometers verderop gedeporteerd om gedwongen in de Chinese provincie te werken in de fabrieken als slaven. De organen van de Oeigoeren worden met geweld weggenomen en verkocht. In mei 2024 wil ik uitnodigen door de World Citizen Rechtenbank in Den Haag om tussen 8 juli en 12 juli te getuigen misdaden van de Xi Jinping in Oost-Turkestan. 2 dagen voor de getuigenis kreeg ik telefoon van mijn broer Abdelkim Ghani. Hij werd bedreigd door de Chinese politie en aangespoord om mijn getuigenis tegen te houden. Hij verstuurde een video waarin mijn vader in de erbarmelijk toestand in de bed lag en de verbod mee te getuigen voor het World Citizen Tribunaal. Deze schokkende dreiging is slechts een van de vele sinister praktijken die tegen de Oeigoerse familie wordt ondernomen. Mijn broer en de video van mijn vader zijn ingezet om mij emotioneel te manipuleren. Mijn vader is daarvoor uit het concentratiekamp gehaald, waar hij leed aan in de ernstige ziekte. Ondanks het zien van de video bleef ik kalm en weigerde ik te buigen voor hun psychologische marteling. Ik gebruikte de video zelfs als verder bewijs van de wereldwijde van de Chinezen, China tijdens het World Citizen Tribunaal. De rechtsonderzoekers en zelfs de advocaat van de Chinese overheid waren zichtbaar geschokt door het overweldigende bewijs en ze betuigen hun medeleven aan mij. Toen de Chinese overheid er niet in de slaagde mij geest te breken
stuurden zij mijn vader en de broer opnieuw terug naar de concentratiekamp. 2 maanden later, op 70 september, kreeg ik het verwoestende nieuws van een vriend dat mijn vader was overleden in het concentratiekamp. Toen ik dit hoorde, brak mijn hart. Maar in plaats van dat het verzwakte, woedende het mijn woede en de vastberadenheid tegen de onderdrukking Chinese regering. Het verstrekte mijn vastberadenheid om mijn strijd voor vrijheid en de rechtvaardigheid voor te zitten. Ik zal al mijn verdriet om in kracht. Mijn woede smeet ik om tot een wapen. En ik zal het hart van de Chinese regering treffen. Tot mijn laatste adem zal ik deze strijd voorzetten. De koloniale overheersing van de Chinese communistische fascist regime in Oost-Turkestan zal eindigen. Wij, de mensen van Oost-Turkestan, zullen in vrijheid en waardigheid leven. Tot de dag komt, zal ik niet stoppen. Kortom, de hele wereld moet samenwerken om het CCP-regime te beëindigen. Independence for Oost-Turkestan, independence for Tibet, independence for South Mongolia, independence for Manchuria, and independence for Hong Kong